Lokweeske. Ja, mooi man. Ik krijg jet en nou ja, daar ben je blij mooi man. Ja. Eetje minus. Ha. Ja, bizar. Leuk. Hoe groot is dit? Voor Mindwan is het wel heel groot. Zeker. Ja, mooi man. Ja, waar had het correct jet? Hoe was het eigenlijk jet? Ik kwam hier van het veld houden. Michiel is het teammanager die feliciteerde mij. Dus krijg zoals de vorige keer eigenlijk zal ik ja, dit is natuurlijk wel een speciaal iets. Hè. Dus mijn hele carrière een beetje besjost en ja, dat dit aan mij komt, dat is wel de kerst op de taart. Ja, wat wie de eerste reactie dierst? Wat gebeurde er maar? Nou, rustig, alleen trots. Alleen trots. En vooral als mijn carrière even terug, joh. Ja, is dit mooi. Hast meneer Van Gaal zelf nog spitsen? Nee, ik heb eigenlijk niemand sprutsen. Dus we beginnen eens mee je melden en ja, we beginnen het algemeen maatje. Ja, toch even zo'n Daya Joert een matron nemen door kampje erin. Toen wist het oprecht nog niks, hè? Nee, toen ik nog niks had. En nou krijg ik het te eten, dus... Want dan jest al wolf van oké, Sillissen is waarschijnlijk Ja, afval. dat- En, ja. Ja, dat jest voor. En dat is natuurlijk wel misschien niet voordeel. Alleen, ik wist ook niet echt wat de bedoeling was. Of die nou traai of jou mooi zou nemen. Ja, dan word je net te vroeg juichen. En niks ten nadele van hem. Ja, want volgens mij is dat gewoon een prima keeper en dat hij het goed. Maar ja, wist, voor mezelf is het alleen maar mooi. Maar toch, wat is die eigen gedachte nou? Ik bedoel, we maken alle hier zitten we doen nee, dat denken, zo die mag in of net. Ja. En wat wie nou van tevoren dien gevoel? Nou, ik wist eigenlijk niet echt. Omdat ik niet echt wist wat zijn bedoeling was. Of je nou traai of jou mooi zou nemen. Dus ik voor mezelf wat het idee van, nou ja, wist die jongens hebben meer ervaring. Net dat ik daarvoor onderdeel van mezelf. Of dat ik er bang voor ben, absoluut net. Alleen dat ik dacht van ja, het lijkt wel meer voor de hoorn om die mooi te nemen. Maar ja, meneer Van Gaal is meneer Van Gaal en als er soms een verrassing tussen zit. En of het echt een verrassing is, omdat ik vorige keer er ik al bij zit, is dat hartstikke mooi. Alleen, dit is gewoon een beloning voor jezelf. En nou zorg ik dat we daar goed in doen. Ja. En een trui of jouw keeper, ze binnen uiteindelijk treien worden. Verraste jij dat nog? Het binnen traaien winnen. Ja. Net voor jou. Nee, oh, dat wisten ze net. Nee, dat wist ik net. Nee. Nee. Vlekken en Sillissen dus binnen afval. Ja, dat is spijtig. Alleen, ja, wat ik zeg, ik steef voor mezelf en dat is hartstikke mooi. Nee, dat maakt het dus ik nog een beetje lastig. En dat is misschien des te mooier is het misschien nog wel. Ja, dat denk ik eigenlijk ik. Ja, dat denk ik zeker. Dus nee, je ziet een trots persoon. Oh ja, en toch even verder. Nee, denk hè. Als er net voor jou mag in met treien, wordt de kans misschien wel weer groter om wol op speelminuten. Ja, maar daar ben ik eigenlijk zo net echt mee bezig. En het is ook een beetje dubbel. Hè. Dit is fantastisch nice en is eigenlijk zijn droom het uitkomt. Alleen een snooi met wij nog een keer voetballen en dat is een hele beladen wedstrijd. En dan komt ik weer een soort bij Sjen. Dus daar ben ik mee bezig. Dus in jouw hol is een soort twaarstrijd gaande op dit moment. Ik wil me focussen. Alleen nou krijg ik het hier. Ja, dan is de vreugde misschien nog iets ingetogen. Ja. Dat denk ik wel. Ja, werkt het toch niet zelf? Ja, omdat ik wel de focus heb. Ik wil gewoon goed afsluiten dit kalender hier. Hè. En dan helemaal goed afsluiten in Qatar. Ja. Ja, en die theorie dat Mark is als keeper, als penalty killer, die gaat altijd ik nog groen. Hoe ben die gedachten daar nou hoor? Dat zou misschien zo wezen. Dat weet ik net, omdat ik net echt weet wat de bedoeling is. Alleen dat zoekt mij meer voor de hoornliedje, dat er dan voor jou mooi neemt en dat de vierde dan meer als penalty killer is. Nou neemt hij de traaien mooi, dus dan is de kans inderdaad groter. En ja, dat wonder hem in de wereld nog natuurlijk. Nee. Is de telefoon al in? Nee, hek het is bij me. Hé? Nee. Waarom hè? Ja, we zijn nou aan het voetballen. Hè? En die telefoon loopt lekker op het stadion en dan kunnen we straks maar op zien. Misschien maar beter ik. Maar die heid en die mem of die vrouw, daar is nog geen contact mee horen. Nee, ja, die heb ik vanmorgen wel eens sprutsen, wat hun voorgevoel wie en nee, voor de rest net hoe die uitkomst nee. Nee. Oké, hoe zou die reageren? Trots, alleen maar trots. Zeker. Geniet ervan. Ja, dat geef zeker van. Nooit, zeker. Nice, nee. Nou, ik wil even toch. Nou is het genieten. Dit is fantastisch nice. Alleen ook zes van, ik ben daar ook mee bezig. En dit heet je. En daar gaan we mee bezig. En zorg dat we hier wat moois in Nederland gaan houden. Ja, vind Cambuur is is inderdaad echt belangrijk. Maar leer eerlijk wezen, een WK. Ja, dat is bizar. Dat is dat nou mooi maar mooitje. En nee, zeker mooi man.